Hallootjes iedereen, welkom naar een nieuwe video. Vandaag gaan we Tour de France. En we gaan nog een keer pro-team doen. Maar heeft gezien, yes gedaan met mijn andere Alessandria naar Sanremo. Dit is de Primavera klassieker. ...75 op sprinten die onderkoel. Ladies and gentlemen, welcome to Northern Italy for the first monument of the cycling season, the Primavera Classica. This is a special race, if ever there was one. 300 kilometers, and very often you have to wait for the final 30 kilometers to see the scenario unfold. With the Cipressa and Poggio climbs, the punchers and their teammates often try to turn the screw in order to eliminate the sprinters, whereas the latter hang on desperately in order to take part in the sprint on the Via Roma at the heart of Sanremo. The peloton is riding hard. Stay well placed. The peloton doesn't seem to want to let the lead group get away. Some teams must think that there are too many people up front. Zes minuten, het is toch nog maar 260 kilometer. The breakaway is losing ground. You must constantly try to shelter from the wind, so as not to consume energy. This is what allows a rider to edge clear at the end of the race. This game of Simon Says. Simon Says touch your nose. Simon Says like this video. Simon Says comment your favorite color. Simon Says follow me. Simon Says share copy link. At the front of the race, it's time to pick up something to eat. Another 20 or so kilometers before the riders are onto roads with a few more slopes. The breakaway is losing ground. What? Can I add my GPS? Okay, add her. Hey babe, what name? This is my girlfriend. Oh hey, nice to meet you. Yeah, shut up. Why did you say something to me? Did I do something? Can I add my boyfriend? Sure babe, I mean Emily. Hey baby. Yeah, hey. First significant climb of the day for the men at the front. The Colle del Giovo. 6 kilometers on an average slope of 3%. Now it's a long downhill section for the men at the front. After this, they'll follow the seafront to Sanremo. The breakaway is upping the tempo at the head of the race. It doesn't intend to be caught up that easily. Let's see who is ugly. Let's do a face removal. Oh, sorry, voice Abonneren, like iedereen.
Is er zelf iemand? Laporte. The race leaders are Zijn entering the topfavoriet final in de 100 race, kilometers. gevaarlijk. It's time for a final feed for the front of the race. A little under 40 kilometers before we reach the first capo. It's my boyfriend's stick. Guys, this car book wasn't short. I am Jack, 16 years old. This is mine. Again, fake. Okay. I am Jack, 6 years old, and this is me. No, I am not 16 years old. This is me. Isn't that Noah now? We don't hear that. The breakaway is holding off the peloton, but it's going to be difficult. Guys, we're coming to the first couple. From now on, you'll have to fight to stay at the front of the peloton. Come on, guys. Here's the steepest of the 4 capi that the riders will encounter, Capo Berta. The slope averages out at more than 6%. After this, only the Cipressa and Poggio climbs will remain. Baba Bear. I'm his girlfriend. And why did you call him that? Here's the foot of the Cipressa, the final capo. Can we talk in It's a private? climb of only 6 kilometres, and sometimes riders try their chance from far out. But in recent race history, it's never proven to be decisive for final victory. Well, I don't like that game. At the top of the Cipressa, there'll be a little over 10 kilometres to the foot of the Poggio, the final 10 difficulty of the day. kilometer. Sure, Noel, tell us. Ah, de laatste 10 kilometer. We all know that best MCs enter the bees. Missie. Jongens, we gaan eindigen in de koers. Oeh. Ik sta stil. Jongens, ik ga dit niet winnen. Oh, misschien wel. Waarom zei ik, oh, misschien kijk ik nog naar voren als ze zitten met 10 seconden van politie. That's done. The man at the front is at the foot of the descent. He's only got 2 Nee, ik ga kilometres dit to niet go. winnen. Hoezo sta ik zo ver achter? A teammate has just been dropped. You Zijn can't gewonnen count on him any Laporte. longer. Wel aan te denken. Yay! Zo jij. Baraboom, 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 boom, boom, boom. Even afkoelen vind ik wel nog goed. Cavagna, bissiger. Ik wil graag nog een tijdrit doen, dan kan ik bissiger. Of Cavagna gebruiken. Oh, die kan nog wel sprinten nu. Kijk, die jongens gaan maar nu eerst veel sneller. Ho, ho, ho. Oh. Dat ben ik toch niet. Dat ben ik. Die dat ik was aan het specteren. Inhalen. Dat is Godou of zo. Even een punt. Oké, na deze potje, na deze tour gaan we carrière-mode video. Kan jullie dat kijken? Ja, dat is vervelend, ja. Oei, Vlaamse klassieker is het. Laat van dat dingen. Video. Molleman. Mijn oma favoriet.
ook. Wat zei je? 78, 70, 70. 82. Van der Poel kan het beste. 70 maar. Hi guys, welcome to this. 470 kilometer. Van der Poel, Van Aert en Van Baarle zijn de topfavorieten. Langste klassieker van het jaar. Iman San Remo wordt ook winnaar van het tweede kampioenschap. Regenboogtrui. Oh, Van der Poel. Regenboog. Dat is toch Hello and welcome to all. Zal Welcome proberen. to the start of one of the monuments of the cycling season, the Vlaamse Klassieker. It's a race for true specialists, with its narrow winnaar van roads, Ierland. cobblestone hills and never-ending changes van of de direction. antwoorden, hè? This Belgian classic jaar. only crowns a highly talented Hier zo. rider. nullen. Te gek. The initial Zitten kilometres in are relatively Antwerpen. easygoing. It will no doubt provide an opportunity to see an early breakaway. Nu ben ik toch favoriet. Attempt at the breakaway. Bisse, ik ga eens naar Bisse hier vooraan. Die gaan zien dat ik favoriet ben. Is Ja, ik ben counter-attacking. favoriet. Even met Bisse gehoord. The peloton is riding hard. Stay well placed. En morgen, of misschien vandaag nog, nee morgen denk ik, een video maken over Parijs-Roubaix. Breakaway over. Ja. Eerste kassei komt bijna. Zijn dat er twee? Na elkaar? Ja, ja. Het zijn er twee na elkaar. Zien hoe dat even een poel is. Straks. The breakaway is upping the tempo ahead of the race. It doesn't intend to be caught up that easily. Ze zijn begonnen voor de eerste rijders en we zijn begonnen voor ons. Hoeveel zijn dat er? Maar dat zijn er wel veel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. The riders are coming to the first feed zone. The race will then enter a more intense phase, with the appearance of the Feed first zone. short climbs along the rider's route. De eat zone, de feed zone. De boot zone. The peloton is riding hard. Stay well placed. Papa? Papa?
Now it's the Berg that rises up before the riders. Mike en Donuts na dit. Oké. Dus ik ben hier een video aan het maken. Another hill, Die dinges. only 650 Zwarte. meters, but an average slope of Die almost bruine zo. 8%. At the Oké. top, the riders will be straight onto a cobblestone sector that is Zijn er allemaal 1,500 gelost? meters. We zijn er al gelost. The front of the race now begins. Al 8, 19, The ascent of the Berendries, 950 meters at 7%. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Of zoiets. Ik weet niet. The riders will soon be at the Mecca of cycling, the Muur Ja, van ik zie Gerardberg. het al. Now that it sits far from the finish, its role as final arbiter, lying inside the final kilometers, no longer applies. But it still remains a strategic location that could decide the race. The end of the stage is not far off. Stay awake. It will soon start to move in the peloton. The second feed zone is in sight for the front of the race. Serious business will soon begin with a succession of closely spaced hills. Here we go again, starting with the Pottelberg, 1,350 meters on an average slope of 6.5%. The front of the race is starting the second ascent of the Oudekvaremont. The race is entering its final phase. Each hill can now prove... Steven en Kort Nielsen. 30 seconds lead for the head of the race. Wat kun je nog niet? Nielsen hebben we wel gepakt. Philipsen. The riders are at the foot of the daunting Koppenberg, 600 meters at an average of 12%. And Zeker. a maximum slope of 20. Anders mijn drink. Ik sta op de 2%, a real wall. There are only 4 hills left to climb. Pitcock gaat al The los. Tyenberg, the Kruisberg, Zeker. Wat? Oudekvaremont and the Patten. Oh, mollema. Oma haar mollen maken. It won't be long before the riders De hek. are at the Kruisberg, Ben ik the gelost? longest hill on the route. That will leave the Hey, Oudekvaremont de koers Pattenberg duurde sequence meer. on which to land a killer blow before reaching the finishing line in Oudenaarde. Dat is nog gevaarlijker. Oei. Ik sta niet eens met de favorieten. Ja, doe maar ik. Able to win from among early breakaways, but also able to fight Oh, it ik ben out with the naar de favourites in the mooist. Flanders Classics, Anthony Turgis should be closely watched by his fellow riders. The peloton is riding hard. Stay well placed. Waarom deed ik dat? A teammate has just been dropped. You can't count on him any longer.
Brally. Regularly in the top 10 on Flanders Classics, Thies Benoot finally managed to add a renowned race to his list of achievements by winning the Strade Bianche in 2018. De volle gas heb je zien. Als we willen winnen gaan we volle gas moeten doen. "30 seconds lead for the head of the race. Only 20 kilometers left for the men in front. Only the Oude-Kvaremont and the Paterberg remain for them to sort out a hierarchy and avoid a sprint finish. Yes, bocht. The final climb of the Oude-Kvaremont has begun. En daar gaan ze nog weg. Breakaway over. Maar, oh. Come on. The lone rider goes over the top of the Oude-Kvaremont. Now on towards the Paterberg. Maar het gaat winnen. The last hill of the day, the Paterberg. At the top, there will be 13 kilometers before the finishing line is reached. Na mijn carrière-mode video en daarna ga ik tegen. At the top of the Paterberg, one man has managed to edge clear of his opponents, but the gap is tiny. Vanuit die regenbochten, dat gaat niet gebeuren. Wow, ik ga dat echt verliezen. Waarom gaan die altijd weg van mij? Over-revving. Reduce the tempo or you'll pay the price. Only 10 kilometers left now. It's flat all Dus the naar way to rechts the was line. dat ik kan. Oh, ze gaan even rusten. Ik heb vergeten dat het laatste kilometer was. Nee, dat telt niet. Dat telt niet. Nee. Nee. Telt niet. Sorry, maar iedereen wat. Dat telt niet. Kan er iets terug van de la... Oh, 20 kilometer. Ja. 20 kilometer, dan zit ik daar nog van achter. Oh.
Domme ik. Dat telt niet, dat telt niet, dat telt niet. Ik dacht dat dat allemaal zo'n 4 kilometer is. Oh my god. Oh, ik denk dat deze video lang gaat duren. Maar jongens, dat maakt niet uit. Ik hoop dat jullie gewoon de video leuk vinden. Kijk, staat hier. Zo vlug. Ah, ze zijn het wel. Ik zo, yes, bocht. The final climb that Oudekvaremont has begun. Oh. Kijk je naar via wereld. Wel, ik moet mijn drinken weg hebben. Voor dit nog te overleven. Nu iemand ze kunnen nog weggaan. Dat boertje leeg staat. Als deze kaart zijn gedaan is, dat ik al lang terug gegaan. No one's managed to get away on the Oudekvaremont. Now on towards the Paterberg. Nee. Daarom. Last hill of the day, the Paterberg. At the top, there will be 13 kilometers before the finishing line is reached. Oh! At the top of the Paterberg, one man has managed to edge clear of his opponents, but the gap is tiny. Ja. Ja, wat denk je? Only 10 kilometers left now. It's flat all Oh! the way to the line. Het is toch rustig hier, hè? Het is nog altijd niet rustig. Alsjeblieft. Je moet toch even rustig staan. Hé, maar nu ga ik het niet missen. En ik mis het nog een keer. Waarom gaat hij weg? Ja. Ja, kijk. Ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Ik ga jullie op de volgende zien. En als jullie het leuk vonden, comment dan. En ik zal. En soms als er iemand comment, ga ik een reactie op hun comment doen. Dus comment dan en ik zal erop reageren. Dus dan kunnen wij even chatten. En
En abonneer naar mij. Like als je het leuk vond. En abonneer als je al mijn video's leuk vond. En ja, ik zie jullie op de volgende. Maar we gaan eerst nog kijken. De echte regenboogdress. Dat is normaal in de International hier in Pro Team. Wie is er eigenlijk gewonnen? Van Aert staat hier. No way, dat is de... Oh my god. Wie was dat? Is dat Steven? Steven is gewoon een straf. He has mastered the small... Oei, ik heb niet gekeken. Dat maakt niet uit. Ik zie jullie op de volgende. Dag!